In Natuurpark Lelystad leven met uitsterven bedreigde diersoorten in een natuurlijke omgeving. Het gebied is in de jaren 70 aangelegd en was indertijd het eerste wildpark in Nederland waar dieren, dankzij enorme natuurlijke verblijven, hun natuurlijke gedrag konden vertonen. In het park leven dieren die vroeger in Nederland voorkwamen of nog steeds voorkomen. Denk bijvoorbeeld aan otters, edelherten, przewalskipaarden, wilde zwijnen, elanden en de indrukwekkende wisent. De wisent is een bedreigde diersoort en leeft sinds 1976 in het natuurpark. Mede dankzij het fokprogramma van het Flevolandschap komen er weer steeds meer wisenten voor in Europa. Inmiddels worden naast het natuurpark in 4 natuurgebieden in Nederland wisenten gehouden. In de Kennemerduinen, op de Veluwe, de Maashorst en op de Slikken van de Heen in Zeeland. De wisent is het grootste landzoogdier in Europa. Ze worden dan ook wel de Europese bison genoemd. De wisent is een sociaal kuddedier en leeft in groepen. Ze kunnen wel 3 meter lang en 2 meter hoog worden. Daarnaast kunnen wisenten wel 1000 kilo wegen. Ze mogen groot en zwaar zijn, langzaam zijn ze echter niet. Ze kunnen wel 60 kilometer per uur rennen. Ook zijn wisenten gunstig voor ecosystemen. Samen met andere grote grazers helpen ze verbossing tegen te gaan. Ze eten vegetatie die veel voorkomt op, waardoor het gebied open blijft en er meer ruimte is voor andere dier- en plantsoorten om te leven. Wisenten kwamen lang geleden ook in Nederland voor, maar door jacht en afnemend leefgebied was het dier uitgestorven. In 1919 stierf de soort officieel zelfs helemaal in het wild uit in Europa. De wisent was toen alleen nog maar in dierentuinen te vinden. Wereldwijd leefden er nog slechts 49 exemplaren in gevangenschap. Om de wisent voor volledig uitsterven te behoeden, werd er een fokprogramma opgericht om hun aantallen te vergroten en deze dieren op verschillende plekken in Europa weer in het wild uit te zetten. Bijna 80 jaar geleden werden de eerste nakomelingen van deze dierentuinwisenten geherintroduceerd in Polen. Het was de eerste plek ter wereld waar na het uitsterven van de soort in het wild wisenten opnieuw in vrijheid konden leven. Inmiddels leven er wereldwijd weer ongeveer 7000 wisenten. Het dier is dus nog steeds bedreigd en staat op de rode lijst. Maar de soort maakt een voorzichtige comeback. Mede door de inspanningen van het Flevolandschap en andere partijen neemt hun aantal toe. Het natuurpark heeft een speciaal fokprogramma waarbij er regelmatig wisenten op transport gaan en uitgezet worden op diverse plekken in Europa. Vanuit het natuurpark zijn er in totaal maar liefst 121 wisenten in het wild geherintroduceerd. Een resultaat om trots op te zijn. Zo zijn er onder meer dieren verhuisd naar Denemarken, Rusland, Letland, Spanje, Frankrijk, Schotland, Kroatië en Italië. De wisenten van Natuurpark Lelystad leven in een gebied van 40 hectare samen met de Przewalskipaarden. Het is een open weidelandschap met struweel en loofbos. Een biotoop waar ze thuis horen en met een voedselrijke bodem. Het zijn fantastische dieren die het hele jaar buiten lopen zonder dat het nodig is om ze bij te voeren. Wilt u zelf wisenten zien? Kom dan eens naar het Natuurpark Lelystad en bewandel het wisentenpad. Via dit pad kunt u veilig door en rond het wisentgebied wandelen. Mede dankzij de steun van vele Flevolanders kunnen wij de wisent een tweede kans geven en kunt u dit indrukwekkende dier met eigen ogen bekijken.